Chevre, today we're going to take you on a fascinating behind-the-scenes tour of KEDEM. KEDEM here in Bayonne, New Jersey with Simchi Herzog. Simchi, welcome aboard. Welcome aboard. We're now in the conference room. We just finished a long meeting with Simchi, and now we're ready to go into the thing. Let's go. Take us in, Simchi, and let's show the viewers what Titzig do KEDEM in Herzog Winery. Agitten, für die Rochet. Kijk, die Linden die ingeladen zijn en doet ze arbeiten. De Linden die ingeladen zijn en doe. Kijk maar aan, laat maar aan checken, doe. Okay, we gaan jetzt gaan we doorgewacht in de warehouse. We zijn alle wanen, imports, we maken doen, alles gaat eruit in de warehouse. So de warehouse gaat eruit, alle wanen, van Bartonura bis it's Israelische wanen, Chile wanen, Australia, all over the globe. There's a distributor of their warehouse. So it's distributed, it's a guy to roast all over the world. Aha, wow. Herzog, there's Carmel. Everall. Fascinating. Thousands and probably millions of dollars of oil in this warehouse. How does get the sprinkler systems? Moses wine. The new Moses tequila. It's eine from 47th Street Diamond District has gemacht. Has geht's in them? Nein. Yeah, if one guy showed it to me. It's the newest hottest item. Very nice. The ice is ook, the freeze pops. The alcohol pops. So from here, technically, the ganze Welt bekommt von der warehouse their wines. Ganze Welt gibt von der warehouse, the wines, the Bromfens, alle gute Sachen, was machen sind jüdische Kinder. Kijk, wem ich du getroffen. Shloimi. Shloimi, ich sehe den Namen mit dem Talsen von Alesk. Gut ist gewiss, die arbeitest du. Gib mir den Mic von Shloimi aber nicht. Wie viel du arbeitest du schon? Ich habe angefangen in 1978. 1978. About 47 years old. Wow, was ist du? Mijn arbeid. Truck, mijn arbeid, macht de machine zo gaan geht. Macht alles so sein geht. Wir soll haben Menschen soll haben Waren für Jantov und für Shabbos, alles geht. Met finished goods do. Pallets and pallets. This is the 8 ounce actually, the kleine bottle. Pallets and pallets for years. Is de alle pallets. Deze gaat er op papier, maar dat is schon verpeisig. Das ist Papier und Peisig, beide. Mostigkeitspapieren. Wow, okay, lass mal sehen. Kijk wat dit zich doet. Du hast de leidige bottle, du kannst ook in de leidige bottle van de kleine, de pitje bottle. De shine kleine bottle. Kan je even guessen wie veel bottle komt op één pallet? I should guess how many bottles come on one of these pallets. Ik ga niet guessen. Ik ga zoeken, mijn followers willen guessen. And if they get it right, if they respond to me, my number to respond on WhatsApp, or of Mazetis of Yiddish 24, come was Mazetis. They can schicken a message at 347-563-5219. This is my number. Schick me a message. How many bottles do you think are in this pallet? And if they get it right, Simchi, they're going to get something special from this place. Wow, this is a 1, 2. Wow, this is big. Count it up. Make a cheshbon. Take out the calculators. How many bottles are on this pallet? Okay, let me phone about this, Simchi. That's a challenge for the club, for the Chevre. Du hast er noch. Was? Kennst du noch Pereiro? Noig Pereiro from Klosenburg. Ja. Aber da kennen wir. Pushen we Chevre doen. Pushen we Chevre. So let's see the production. Wie the production. Doch ja, maar wat mag. Also du lijkt maar op de leidige pallets, met leidige bottler. Okay. Leidige bottler. Laat ze erop doen. Doen hem erop schieren bashieren. Direct erop schieren bashieren. Ja, maar kijk Chevre. The bottler gaan around daar. And it moves down the track right here. Ze voet eraan doen. Wow, so Chevre, it's a kick. Ze voet eraan. Ze voet eraan, inside the room. En van doen inwendig kunnen ze gaan gooien. Chicken is no do jeden. Sie gespart, doch mal special access card eraan te gaan doen. Ja. Okay, jetzt gibt man an in the production. Welcome to production. Schmeckt mir warm, du. Okay, de butler ga je doen, Chevre, so we gibt dat ook daar. Gibt eraan doen. Get back here, Chevre. Du gaat eraan, so was de goos, jede bottle was de goos doen. Wasch de bottle? Wasch de bottle, maar gezicht ze clean. Wow. De bacteria. Du gaat het doen. Laat me zien. Okay, wie voert het water? Du kannst het zien. Het draaien is about 299 bottles per minute. Wow, Kevin, get back kick. The bottle Kim uses Leidig. Gaat eraan in de machine. And as it goes in,
up. See? They will start fill it up. Wow. The thought fills up, then it goes over there, and the cap goes on it. Then cap, cap, cap. Unreal, unreal, unreal. This machine fills it up. All these hoses, the pipes. Wow. Then it goes over there, and it puts the cap on, and then it's good to go. He has like 20,000 followers. You want to follow him? We can put over the cap. Ga hem doen. Let's do. Ja. Ik heb dat picture van jedem bottle. Gaat dat picture van deze bottle. Dat krijg je bijna op de screen, de picture. Maak zeker, als jede cap het gift van maakt. Really? De quality, dat aan perfect, dan is het kan licht, kan wassen. Really? Wow. Gaat dat picture van deze. Wow. Geef het een kick, dan ik een test. Simchi gaat het even in. En hij gaat in het wazen, en dan gaat hij het aanleggen doen. Een bottle is niet iets van maakt, deze. Put it in over there. And the machine gaat zijn own strip van doen. It's gonna throw it out, but it's not good sealed. Mama saying, ah! Whoa, up! Deze, up! All three of them. All three of them are pushed out. Dat is gaaf, oh, doe eens this, doe eens this. Deze is de heist nog. The smoke coming out of it. Wow, so all these three were sealed and that's why it's coming out. Wow, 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 okay. Gaat er aan de bottle bij de 170 degrees, should be pasteurized. Dat houdt het fris. Ophouden alle bacteriën. En nog dan gaat ze eraan doen de cooling tunnel. Deze speelt het op. Also je kan ze eraan in de boxes. Zet de schwitzen, zet de vallen in de boxes. Wow, de mama is koud. Mama is koud. Maar aangegeven met ijs, yes, het is koud. Ik heb een kick hebben, wow. It sprays water and it cools it off. Okay. If we do guys do. Je gaat het water en je gaat het aan de leven. Is de labeling? Je lijkt erop de labels. Oh, the label. Gaat het dus snel. Shoot on the label. Then you have over here, do last print erop. The date, the best before, all information. You like to up the date? Ja. Zoals de kerst in de bottle. Date. Wow, wow, wow. Doe kinders haar roos. Oh. Doe ik het roos. Let's do, like maar over de boxes, do of the machine, to fold the boxes. The machine has to fold. Wow, so this machine makes the boxes. This machine makes the boxes. En doe ik hem eruit aan. It drops down. De hele dag valt erop. Maar nu, het valt erop, exactly inside. En doe het eens. So gaan we doen met security. Maak er sure dat het niet kan bottelen in geen box. We lijkt dat systeem doen. Als er veel bottle, is het gescheten. Het werd detected. Oh wow. Zo stap, dat ga je niet aan doen. De machine zit erin. Really? En de operator dat wil komen checken with the machine. Wow, wow, wow. Hij zet ze veel bottle, lijkt stick it aan en dan press and reset. Really? So make sure that you don't fascinating. Simchi, this is fascinating. Fascinating. Doe gaat het doen dat. Du hast zwei printers und zwei Seiten. Print sich auf, was du in der Box. Jetzt gehen wir den Air ans Camcord, seit Camcord auf dem. Wow. Dit gaat erop daar. Erop dort. Erop. En gaan dort, dan ze gaat op de pallet. Erop op de pallet. Ik vind du, erop uit er. En gaan ze dort. En hem gaan een beetje. Wow, deze is our production. Deze is our production.